heb die naam niet zelf gekozen, want dat heeft mijn mama gedaan. En mijn broer Heinz. maar die is doodgegaan. Sorry. Pure bling bling zoals je ziet, pure spinners, maar ze draaien wel niet, maar dat doet er niet toe. En er zitten mooie ringen en dat is het merk Audi. En de banden die zijn heel goed opgepompt, want dat is wel goed voor extra hard te gaan. Ja, en dit is dus mijn gekende motorkap, heel wit dus. En hier dat hier. Kijk, dat heb ik daar zelf opgelegd, maar voor de tuning. Inderdaad, ik doe alles voor de tuning. En die zwarte Fiat, maar die heb ik niet voor niks uitgekozen, want zwart is maar mijn lievelingskleur. Maar want eigenlijk s'avonds vind ik gothic, dus ik kan daar niks aan doen. En dit, heel speciaal gewoon, dit moet om de deur open doen. Zeg, voertuigidentificatienummer. Dat is toch kijk hoe gewoon, hè. Alles voor de tuning, hè. Respect.